10 Limburgse scholen strieën deze week om een plek in de finale van het populaire televisieprogramma Het Lagerhuis. Onder andere de debatteams van Broeken en Schöndelen doen met. Een lagerhuisdebat gaat altijd over actuele onderwerpen, waar men om beurten over moet discussiëren. Degene die aan het woord wil komen, moet gaan staan. Dat is geen kenmerkend iets van romantiek. Mensen doen het niet meer gewoon omdat ze elkaar leuk vinden. Mensen doen het alleen nog maar om degene in bed te krijgen. Mensen doen het niet alleen om in bed te krijgen. Ik ben laatst nog meegevraagd om uit eten te gaan. Zijn we naar de film gegaan, was heel gezellig. Geen seks kwam er aan pas. Dus het is een generalisering. Niet iedereen doet het om de seks. Julius. Ja, maar jij pakt één persoon en die houdt die ook voor een generalisering. Niet alleen is het van belang om met goede argumenten voor of tegen te komen. Het gaat er vooral om de jury te overtuigen van die gelijk. En daar komt meer bij kijken dan ze denkt. Dus moest er deze week nog flink geoefend worden. Ja, we zijn vandaag aan het debatteren met de debatgroep van Broeken. En we zijn eigenlijk aan het trainen voor een wedstrijd op weg naar het Lagerhuis. En die is komende donderdag in Maastricht. Ja. Dat kiest eigenlijk, als ze door aan mij wil doen, dan hangen dan aan het begin van het jaar hangen er flyers door de school. Dan kan ze zich gewoon voor opgeven als ze dat leuk vindt, als ze het leuk vindt om te debatteren. En ja, zoals ze zus hebben we een groep bij elkaar geraapt. Ja. Dat vindt ze zelf dus wel leuk, anders zijn ze niet met. Ja, ik vind het heel erg leuk om te debatteren en ik doe het graag en ik doe het nu al voor het tweede jaar. Dus ik vind het leuk. Wat is het moeilijke van debatteren? Wat ik het moeilijke vind is het heel snel nadenken. Er moet altijd paraat staan om te reageren op alles en iedereen. Er moet heel erg goed weten waar het over gaat bij een onderwerp. Want als ze er niks van weten, kan ze er ook niks zinnigs over zeggen. En ja, het is gewoon heel erg belangrijk om te durven praten eigenlijk. En gewoon weten wat die mening is. Mensen gaan nog steeds naar de film, mensen gaan nog steeds samen uit eten. Maar Op hetzelfde moment werden aan de andere kant van Remun ook druk geoefend. Hier op Schöndelen doen veel mensen voor het eerst met in het team. En dus werden de hulp ingeroepen van 2 lagerhuisveteranen. Scholieren met ambitie. Ambitie, ook wel eisig genoemd. Het willen streven naar een carrière. Het willen behalen van een doel. Ja, we zijn nu vooral met veel nieuw leed bezig dat we gewoon opleiden zijn. Vorig jaar even veel 6e klassers, die wat nu dus 5e of 4e klassers HAVO. Die wat nu eigenlijk weggegangen zijn, maar goed, we gaan ons best doen. En verwacht nu twee die wat nu van school zijn, die wat vorig jaar voorste zijn geweest. En die kosten vandaag bij zijn en die kunnen ons dan feedback geven over wat we het beste kunnen doen en wat we het beste niet kunnen doen. En dat is gewoon heel handig als je zo'n erbij hebt. Je hebt de ervaring al, hè? Ja, precies. Hoe kort het ook is, als er iemand is die niks zegt, daar word je echt op afgerekend door de jury. En dat is als er 1 iemand niks zegt. En ik zie een team van 4. De moest er maar van haaien. Een lekker putje strijvelen over een onderwerp waar ze zelf misschien niet eens helemaal van overtuigd is. De mocht namelijk niet zelf bepalen of ze juist voor of tegen een onderwerp is. Ja, dat is heel lastig. Er zijn heel veel stellingen waar ik bijvoorbeeld de ene kant wel veel beter weet dan de andere kant. En ja, als ze dan gewoon eigenlijk niets te zeggen is, dan moesten ze er gewoon voor zorgen dat ze zelf heel veel informatie bijeenraapt en toch een mening kan vormen, ook al is het er niet mee eens. We hebben het nu over de stelling, jongeren weten niet meer wat romantiek is. En de linkerkant is voor en de rechterkant is tegen. Doe je voor of tegen zelf? Ik ben zelf voor. En in het echt? In het echt ben ik tegen, maar voor vandaag ben ik voor. Maar dat komt door de druk die de maatschappij op de jongeren uitoefent. Mensen houden het juist privé nu. Vinden dan dat ze naar een romantische film kijken of romantische boeken lezen zoals jullie dus noemen. Korte reactie van jullie. Ik zou je graag willen bedanken voor het bevestigen van mijn punt. Ideaal. Jullie als niet alleen een stelling verdedigen en die eigen mening te verdedigen, maar jullie leert ook om dingen van 2 kanten te bekijken. Dus de debat die we om de zoveel tijd wissels van kant. We dus eigenlijk moest switchen in die mindset van ja, nu mogen we dus helemaal andersom gaan denken. We dus niet gewoon koppig die eigen mening wil gaan verdedigen. Vooral de wedstrijd wat we nu gaan doen is vooral over houding en over teamwork. En ik weet wie ze met die team samenwerken en wie ze die standpunt neerzet. Wat natuurlijk ook heel belangrijk is, ook later. Je kunt meer bekijken dan ze in eerste instantie denkt. Dat is inderdaad zo, ja. Dus het is moeilijker dan het liek, zeker. Wat dacht je van iedereen die HAVO of VWO heeft gekozen? Iedereen